Deze bak met TL-buizen op de Sint-Michaëlschool zal niet meer worden gebruikt. Ze worden namelijk vervangen door de veelzuiniger T5-buizen. Hiermee bespaart men 62% aan energie. Het onderwijs in Groningen moet aan dit soort nieuwe verlichting geloven. Nieuw is dat de nieuwe verlichting gelijk aangaat en niet zoals de oude vertrouwde TL knippert voordat hij gaat branden. Gisteren werden de armaturen in de Sint-Michaëlschool omgebouwd tot de nieuwe verlichting. De school bijt de spits af, want er zullen straks 80 scholen in de gemeente zijn met de nieuwe T5-buizen. De verlichting is niet alleen goed voor de school, maar ook voor de werkgelegenheid. Medewerkers van Ieders zijn de lamp aan het ophangen. Speciaal aan het licht is dat het goed licht is. Het is goed licht voor de leerlingen. Het is ook goedkoop licht, dus het kost ons minder en is in deze tijd van bezuinigingen ook belangrijk. Het is duurzaam licht. Het levert een hele grote reductie van CO2 op. En we helpen ook een aantal mensen aan het werk hier in de gemeente Groningen, zoals u hoort. Als de nieuwe verlichting is geplaatst, ontvangt de school een certificaat van het bedrijf die het concept en de technologie levert. Hiermee toont de school aan dat ze duurzaam is en dit is voordelig in de portemonnee. Niet verkeerd in deze tijden. TL-lampen zijn ook redelijk duurzaam, maar dit is nog weer veel beter. Dus dit levert echt een hele grote reductie op van energie. En de terugverdientijd voor het aanbrengen is 3 jaar. Dat zegt ook wel wat. Dus na 3 jaar hebben we het terugverdiend en in de tussentijd hebben we goedkope energie.